Koud hier. Ik zou graag wat meer licht willen hebben. Hier ben ik eigenlijk. Wat is dat, Verder jongens? Hé, we zijn toch nog niet dood geworden? Schrik niet, ik ben een engel. Ik heb goed nieuws voor jullie. Er is vannacht een kindje geboren en jullie zijn de eerste die het weten. Volg de ster richting de stal. Zondag vond in Vredepeel de 10e editie van de Kerstlichtjeswandeling plaats. Een route door het bos die met zo'n 2000 kaarsjes werd verlicht. En als je dan maar tussen de lichtjes door blijft wandelen, dan volg je vanzelf het pad. Er is echt van alles te zien. De levendige kerststal, de 3 koningen. Herder en Tineke staat er met echte schaapjes. We hebben daar borden met silhouetten gemaakt. Het is te veel om op te noemen. Er hangen engelen in de boom. We hebben van kunststof platen hebben we ook schaapjes gemaakt. Er is echt van alles te zien. Wat verwacht u van de route? We zijn alles hier geweest, dus ik verwacht een hele mooie route. Dus met heel veel lichtjes en sfeervolle kerstsferen. Ik verwacht weer een heel mooi bos vol allemaal lichtjes. En schaapjes hebben we gezien vorig jaar. En we hadden vorig jaar een speurtocht, toch? Heel vredig, dat hoop ik. Ja, gezellig. Met lichtjeslamp wandelen. Ja, en we hebben al eerder gewandeld en ik hoop dat het dit jaar ook zo mooi is. Het idee voor deze tocht kwam 10 jaar geleden uit de koker van de Crea Club. Er gaat een hele organisatie aan vooraf. Jullie zijn met 70 man aan het werk geweest, hoorde ik. Ja, dat zijn de 70 man vrijwilligers. Hè. Die worden dan gaat een mail rond hier in het dorp en dan kunnen ze zeggen wie wil komen helpen. En ons kent ons hier, dus we zijn allemaal heel gemoedelijk en komen ze allemaal helpen. Dus dat vinden we wel fijn. En het loopt heel goed, dat zie je wel. Het is hartstikke druk, dus echt, we hebben in het begin, de eerste keer geloof ik iets van 250 mensen. En het meeste is geweest 560 of zoiets. Dus, en dat verwacht ik vanavond ook, want het is droog, het is nou mooi weer. Dat scheelt, dus daar komen de mensen wel. Uiteindelijk werden alle verwachtingen overstegen en wandelden er ruim 830 deelnemers de verlichte route. Die weer eindigde in het gemeenschapshuis met warme chocomelk, glühwein en een wens in de kerstboom. Wat voor wens heeft u in de boom gehangen? Een mooi lichtje op aarde voor iedereen. Dat ik school in één keer ga halen. Dat het wel gewoon goed gaat op school. Ja, voor mijn oom die is nou in de hemel, dus daar heb ik een wens. Zodat hij vredig in de hemel ligt. Spreek wat je met je